Hallo iedereen, welkom in deze video waar we gaan zien naar een aantal woorden in het Vlaams, maar het zijn eigenlijk Franse woorden. Dus Franse woorden die we in het Vlaams gebruiken. Laten we kijken naar ons eerste woordje, de confituur. Jam. Ja, de confituur. In het Frans is dat ook confituur. De confituur. De vélo. Un vélo. Ja, ze zeggen ook wel een bicyclet. Maar ik heb toch altijd gehoord un vélo. Ja, de fiets. En in het Vlaams zeggen wij de vélo. Maar dat hangt er ook wel sterk vanaf van waar ergens dat je bent in Vlaanderen. De fiets, de vélo. Mijn veloken, mijn velo. Ja, dat is toch afhankelijk van waar je bent in Vlaanderen. Maar het is Vlaams, de velo, en het komt uit het Frans. Laten we naar ons volgende woord gaan. De coiffeur. Coiffeur. C-O-I. Coiffeur. Ja, dat is Frans en we spreken dat ook op zijn Frans uit, hè. De coiffeur. En de coiffeur is in het mooie Nederlands de kapper. Hairdresser. Dus, de coiffeur. Hij komt van het Frans. Le coiffeur, de coiffeur. Ja, hier kan ik niet echt een goed plaatje voor vinden. Failliet. In een van mijn andere video's zien we ook het woordje het faillissement. Dat is in een van de video's uit de reeks van Nederlands op kantoor, zakelijk Nederlands voor anderstaligen. Daar komt het woordje faillissement in voor. Dus het is ook Frans, hè, failliet. En de L, die dubbele L, wordt uitgesproken als een J. Failliet. Failliet. Dus die I hoort je niet. En deze IE hoort je eigenlijk ook niet, want je hoort een korte I. Failliet. Bankrupt. Failliet. De parasol. Sunshade umbrella. Ik weet niet of dat er een beter Engels woord is. Maar goed, er staat een printje bij, dus we zien wat het is. Komt ook van het Frans. Parasol. De parasol. Dus een paraplu voor de zon. De parasol. Je ziet ook het woordje sol. In veel talen is dit sol, sol, of hoe dat je het ook uitspreekt, betekent zon. En para, in het Portugees weet ik dat het voor betekent. En het is ook parasol, dus het zou kunnen betekenen voor de zon. Goed, we gaan naar ons volgende woordje. De paraplu. Paraplu. In het Frans, umbrella. Ook hier para, wat voor betekent. En plu, dat zal toch ook wel iets met regen te maken hebben, denk ik. Dat weet ik niet juist, maar ik ga er wel van uit. Maar para is voor. In Portugees dan. Misschien in Spaans of Italiaans ook, maar dat weet ik niet. Want die talen spreek ik niet. Portugees wel, dus paraplu. De paraplu komt het gehele woord uit het Frans, wat wij dus in het Vlaams gebruiken. Het trottoir. Wel, ik geloof dat ze dat in Nederland ook zeggen, trottoir. Sidewalk. Ik denk dat er in het Engels ook twee woorden voor zijn, maar daar zit je ook met het verschil met Amerikaans-Engels en Engels-Engels. Sidewalk, de pavement of zoiets, heb ik wel eens gehoord, pavement. Sidewalk, maar ik weet niet welk woord van welk Engels is. Maar het trottoir, wat wij ook nog zeggen in het Vlaams, is het voetpad. Maar trottoir wordt gebruikt vanuit het Frans. Maar het voetpad, dat is ook weer zo'n grappig woord, want je hebt voet, je voet, en pad, pad is een kikker. Ja, maar een voetpad is een trottoir. Waar je dus op wandelt, waar je op gaat. Het trottoir
Ja, komt van het Frans ook. Het kostuum. Ja, dat is ook weer typisch, ja, ik zou zeggen typisch Vlaams, maar het komt van het Frans. Kostuum, het kostuum. Dit is een kostuum. En in Nederland zeggen ze het pak. Maar een pak bij ons is iets anders dan een pakje waar iets in zit. Dat kan een cadeauke zijn of een doos en je doet er een papiertje rond. Dat is een pak. Maar dit is een kostuum. De crèche, dat is ook weer zo'n typisch Frans woord wat wij gewoon, als we kleine kindjes hebben, dagelijks gebruiken. Allee, als ze naar de crèche gaan toch. Dus day nursery, daycare, waar kleine kindjes, waar je kleine kindjes naartoe brengt als je wil gaan werken. De crèche. De pompier, van het Frans, en in het Frans wordt pompier uitgesproken, maar dat is algemeen Vlaams, pompier. Het correcte Nederlands is volgens mij brandweerman of brandweer. Maar pompier. De camion. De camion. In het Nederlands de vrachtwagen. Maar ja, wij zeggen dus camion. De camion. Dat was het. Bedankt voor het kijken. Vergeet het duimpje niet. En vergeet ook niet om eens een keer naar mijn andere video's te kijken. Er staan er heel veel op mijn kanaal. Er is voor ieder wat wils bij. En abonneer voor meer. Salutjes en tot in de volgende.